Friesland heeft de meeste Lietse squallen van heel Nederland. Maar toch de krimp en bezuinigings in het onderwijs dreig er heel iets meer van de Lietse squaltjes te verdwijnen. Basissquallen Mits de Marren op een Gasmer het 22 leerlingen en dat is 1 te min om de wettelijke eersten te voldwaan. Het werp doet er aan ik alles aan om de dreigende sluiting van de squallen vat te komen. Friesland ook volgt het oude squallier, het personeel, de leerlingen en haar ouders van Mits de Marren. Want hoe lang houden ze deze strijd nog vol? Nou, waar is de keeper? De keeper zit net in de goal. Wie heeft hem? Keeper heeft hem al. Keeper heeft hem al. Hoe is maar die hinder? Ja? Ach, heden. Heeft er het hier er al? Ja. Oh. Hij stikken. Is er nog steken? Ja, Ach, heden, ja man. Onderwijs bestiert uit Grutteskwal en uit Lietseskwal in Rusland. En die hebben allemaal haar weerde op haar eigen plek. En wij hier, ik wil graag 60 leerlingen hebben al, maar we hebben ze net. Maar is dat dan een reden om te zeggen, nou dan wegwezen? Dat gaat mij te kwaad aan mijn bocht. Ik heb familie hindering. Knopjes in heeft. Wil er hier maar een beetje. Sietske en Reensielle Idema wenjen op een Gasmer en zitten op Mits de Marren. Reensielle zit in groep 4 en Sietske zit in groep 6. Nou, veel plezier, hè? Dag, Sietske. Hoi. Zo het willen. Hoi. Ben je er benauwd voor, hè, dat de school sluiten moest? Ja, best wel. Ja, nou ja, het is een hele Lietse squallen, dus het draait altijd. Want wat zou dat betutten voor Sietske en Reensielle? Waar moeten die hennen dan? Nou, je kan kiezen het Heeg, dat is zo'n 5 kilometer verderop. Of Hardiger, dat is 4 kilometer verderop. En is dat erg? Nou, dat zou ik wel erg vinden, ja. Op Mits de Marren zit het oranje squallier 22 baan. En dat is wettelijk jongen 1 te min. Sietske zit bij Master Klaas in de klas. Hij houdt les onder boppenbouw, een combinatie van groep 6, 7 en 8. Mij en oor binnen dat zo'n baan. Sietske zit alleenig in groep 6. Dus do zit alleenig in groep 6? Ja. Ja, wat vies daarvan? Wel leuk, want dan hoeft niks te delen. Oh, dus dan is het wel leuk. Ja. Dus die hele squad is al alleenig in de groep zetten? Ja. En dat vies net erg? Nee. Want ik kan me ook vaststellen dat orenbands is. Nou, dat vind ik helemaal niet leuk. Ik wil me volle meer band in de groep zetten. Als er maar meer in de klassen zitten, dan is het wel leuk. Gisteren hebben ze al in groepjes aan het verhaal gewerkt. Iedereen schiet in de lach. Gelukkig de bel. Mist Sietske iets zodat zij alleenig in de groep zit? Ja, wij zeggen altijd dat wij bij mij mijn kostkwallen. Dus van mij zit Sietske net in groep 6. Sietske zit gewoon in de bovenbouw. En de bovenbouw, hey, daar heb je verschillende niveaugroepen. En we ben je net groep 6, groep 7 en groep 8. Nee, we ben je de bovenbouw. Ja jongens, laatste 5 minuten. Iedereen is Ik hier er wel wat moeite mee, ja. Ja, ik vind het best wel heel moeilijk.
Dan denk ik, nou ja, zet net volle vriendjes en vriendinnetjes dan met name, want het is echt wel wat jongens squallen. Nou, dat ben net zo volle famkes. Dus ja, dan denk ik van, hoe zou dat komen? Maar het boatje net zo. Nou, je wil dan ik wel graag dat ze wat maar een boatje kennen. Maar op zich, Sietske zelf maakt het er net zo'n probleem van. Ik geloof dat wij er meer moeite mee hebben als Sietske zelf. Dus ja, ze giet maar een heel soort wil en plezier en squallen. En omdat zij alleen in de groep zit, hij hem daar om er ooit door dacht van, we gaan toch naar heen of oude gaan? Nou, op zich, we hebben het er wel eens door hand, maar nooit echt zo van, nee, ze moet van squallen houden. Als zij zelf gelukkig is op squallen, waarom zouden wij haar er dan ook helpen? Ja. Zij voelt zich veilig daar en jouwt nooit doen dat ze net maar plezier erheen gaat. Moet even kijken, Johan. Jij gaat blok 6, les 7 doen, hè? Sietske blok 5, les 6. Dus dat is bij mij aan de instructietafel. Ja. Ik heb hier bewust gekozen. Ik heb, toen ik op Papabos hier heb ik een stage rond. Ik heb een hele liedse squallen. Ik 3 groepen bovenbouw, zij zo'n echt. En doet de stage kleerwie, dus hij het mijn vrouw van... als dit ooit is, zou wijzen hoe dat ik op zo'n squallen werken kon, ik zet dan ook het voor terecht. Sietske, je gaat poffertjes bakken. Lekker, hè? Ja. Hoeveel poffertjes liggen er op het platen? Nou, dan ga jij eens even bestuderen hoeveel poffertjes daarop liggen. Ja? Dan kom ik zo bij je terug. Wilde gaan luwen. Ik zoek naar Roorzwollen. Nee, hè? Nee, absoluut niet. Ik omdat de aantallen liet binnen, heb ik volle sneller contact met mij bij. Nou, als je frontaal klassikaal van 24 bij een les houdt, ja, dan is er in principe vrij weinig contact. Ik zit hier aan een instructietafel en ze zitten dan hier 50 centimeter bij me bij. En ja, dat is gewoon een hele prettige manier van werken. Ik stel vrij weinig gewoon frontaal voor de klas. Want ja, dan is er zo'n afstand. Een hele goede morgen alweer. Goedemorgen. Goedemorgen. Mooi dat je me weer binnen. Rick. Ik heb met Ivan wat. Juist. En we vinden vader maar een motorboot. We zijn 1 pk, maar hij ging eigenlijk zo'n 2 pk. Ja. Want we een heel licht bootje. Ja. En toen hebben we daar nou nog geschild. En we moesten niet heel zo eten en toen we 6 uur dus. Du wist let. Ja. Oh. En jij horen. Ik heb les aan de middenbouw, om groep 3, 4 of 5. Ik heb nog een jongens in de groep zitten. In alle groepen zitten er 3 jongens. Dus geen famkes. wij hebben geen famkes in de groep, nee. En mist die? Ja, mis ik wel heel erg, ja. Ik wacht even dat iedereen stil is. Dat ik alweer je aandacht heb. Doe het eens van groep 3, hè. De toets van blok 12. Groep 4 het je het les zongen. Ja. Is het ingewikkeld om in verschillende groepen in 1 klas les te gaan? Nou, ik moet heel eerlijk wijzen, ik heb wel heel lang gedaan dat ik het gevoel heb van, nou, ik krijg het nou een beetje in de gaten. Ik vond de eerste jaren vond ik dat heel zwaar. En dat ik echt de lessen helemaal uitschreeuwen van tevoren. En dat ik echt van A tot Z wist van, nou ik dit doen en ik dat doen. En dan moet ik die even helpen, want die snapt die soms vaak net. Dus dan moet ik die eventjes. Dat ik echt van mezelf helemaal dat oerles in de hol heb. Ja. En dat ik eigenlijk geen gekke dingetje in komen kan. En dan moet ik die tetroklassen. Die had er naar bij. Dat is toch heel goed? Ja. De combinatie, ik vind, ja, het is heel pittig, maar ook heel mooi. Het levert een heel soort op. Nou, serieus, ik eens verder van, zij doet dat al. Of misschien kan ze mij daar alvast in helpen. En dat hebben ze vaak dan uitzien van, hoor. Van de oudere band? Van de oudere band, ja. Van, maar dat kan zij al, maar dat wil ik. We hebben allebei, alle 3 een les over keersommen. Dus eens worden de jongeren band uitdaagd terug de ouderen? Ja. En die ouderen leren er weer van om het weer uit te lezen onder de jongeren band. Nou, want van uitlezen
leer je nog volle meer dan van het zelf te doen. Ja, dus dat is eigenlijk een rijkdom Ja. van combinatiegroepen. Ja, absoluut, absoluut. Op een gasmer ben je op dit stuit zo'n 300 mensen. Het dorp is altijd al een Liedsdorp West. En dus wie met de Marnik altijd al een Liedse squalle. Er wienen jaren dat de squalle wel 50 ben hier. Maar het kwam ik wel voor dat er maar zontje ben op squalle zitten. In 2012 viert de squalle zijn 124-jarig bestaan. En daar is het vervolgen. Ja, mensen hebben both hun best om hier een christelijke squalle te krijgen. Hè. Dan moesten de hele Zuidwesthoek erop fietsen om via dubbeltjes en kwartjes en goens geld bij elkaar te krijgen om een squalle te stichten. Nou, hier hebben we dus een pad van het archief van de squalle. Daar zit ik een aantal dingen in die nog helemaal te krijgen met het allereerste begin. En het is wel heel nieuwsgierig materiaal. Nou, als ik in, dan zit hier gewoon een Heeg en een Oudegeer en we zijn, het Heidenskip, Hommets, Abergeer naar Huizem, Parageer. Dat ene jouwt 2,50 en de andere jouwt 24 centen. En ja, geweldig. Het wordt dan weer bij elkaar telt. Gaasmeer 142 gulden, Heeg 164 gulden, Oudega 130 gulden. Moet je je voorstellen dat je dus dagen onderwijs bent door de Zuidwesthoeken om dubbeltjes en kwartjes op te hellen. En net 1 jaar lang, maar 5, 6 jaar lang om te zien van oké, krijgen wij dat nou wel bij elkaar. Het heeft altijd een strijd wist om die squallen hier te houden. Maar het is altijd een strijd wist van ik heb een bestaan bloeien, ik heb maar 1 leerkracht of maar 2. Nou ben we maar 3 leerkrachten. En ik daar vielen we willen zo het van nou, zoet ik maar wat minder tak kennen. Dus het bloedt altijd een strijd. Oh, dat is wel een hele gevaarlijke race, man. Juf Jannie werkt al meer dan 20 jaar op Mits de Marn. Ze houdt les onder Pjuttengroep 1 en 2 en het binnen 6 ben. Dan gaan wij naar elkaar. Nou, succes. Wij zijn benijd. Het verdot me echt heel goed. Ja? Ja, ik woon hier, dus ik zit hier helemaal in het hele... In een dorps. meerskap? Ja, dus ik vind het zelf wel heel mooi. Is dit een goed, zeg? Ja. En bij portfolio betekent het net... Storen. Net storen, hè? We zijn nou samen even aan het kletsen. Nou, ik viel wel dat wij als squallen wel kwetsbaar binnen. En ik viel dat ik eigenlijk misschien meer vanuit mezelf dan dat het altijd zo is. Maar je ervaart het laatste jaar wel. Dat je gewoon echt kwetsbaar bent. En dat doe ik wel zeer. Kwetsbaar omdat je lieds bent? Ja. Het is augustus 2010. 2 ben gaan versquallen aan en daarmee zak het Mits de Marn onder de wettelijke norm van 23 leerlingen. Het is spannend, want als er var 1 oktober geen 23 ben binnen, dan moet de squalle het hier erop dicht. En dan zal het dorp voor altijd zijn squallen verliezen. We zijn hier van, nou ja, het is zo. Dan hebben wij in augustus 2011 de squallen sluiten kennen. Maar dat voel je net aan. Ik bedoel, die squallen die het 124 hier strijd leveren om te bestaan. En wij hebben ik wil iets van, ja, maar dat doen we op dit moment weer. We zijn het eigenlijk verplicht om de squallen, die al die jaren bezocht het om bestaan te doen. We zijn verplicht om squallen om die strijd te leveren. En om ons best te doen, om alles eruit te halen wat erin zit, om die squallen te behouden. Ouders en dwarsgenoten zetten een reclamecampagne voor de squallen op touw. Er wordt botfolderen en er is niet op een dij. Maar het smiet geen 23e leerling op. En dan is er een gezin met 3 benen van Boeten Friesland die al waagt naar de gasmet te komen. Het dorp had er alles voor om de huishouding naar de gasmet te krijgen. Er wordt zelfs een huis voor haar regelen. Nou, dit is dus het huis wat wij krijgen konden met een huishouding met 3 benen is zo. Dat is spietig genoeg net slagen. De familie besluit uiteindelijk om net te komen. Het weer hun hier toch allemaal met elkaar te lieds. Het dorp, de squallen en het huis, en ja, het is toch wel een beetje lieds. Maar ja, dan houdt het op. Mensen maar zelf willen. Baal je ervan? Ja, daar baalde ik wel van, ja. Er zit een soort tijd in, er zit een soort energie in. Niet alleen nog van de huis, maar ook van de Wenningstichting. En
Die hebben heel veel hun nek uitstutsen. Hè. Die zijn zelfs een potentiële huurder vregen van Wormer van Ocean in het belang van de squallen. En als het dan net slaagt, ja, dan viel je al een beetje... Ja, daar baal je wel van. En zo volle mat je dus soms oer hebt voor die 23e leerling. Ja, je doet alles om die 23e leerling te krijgen voor 1 oktober. Want als we die hand hebben, dan hebben we het hele traject, een onzeker traject van ontheffing onvrede, die we net in hoeft. De orden binnen unaniem. Ze willen dat traject wel in. Er komen ommers wel weer naar je baan om. Ze binnen alleen nog net 4 jaar. Er wordt uitstel onder minister van Onderwijs vregen om zo meer tijd te krijgen om weer boven de 23 baan te komen. Daar is nou een wettelijke mogelijkheid voor. En mits de marn voldocht aan de criteria. Het is een kwalitatief goede squalle. Het is de laatste ene keer. En er worden nieuwe huizen gebouwd. Er is dus zicht op groei. De squallen hier bij het dorp, no? Krijgen ze een winkel en dat soort dingen. Squallen verder krijgen ze geen jonge gezin meer. Het squallen houdt het dorp levendig. Nou, de bijen, er is altijd bijen. Altijd. Ja, het is gewoon, de squallen hier er gewoon bij. Het is Santje februari 2011. Minister van Onderwijs Maria van Bijsterveld komt naar de Gasmer. Ik denk, wat voor vlaggen maakt u dan? Oh, de Friese vlaggen gingen weer nu, dus dat moet nou haast eerst maar even doen, hè? Ja. Ja, wij kunnen zich net vaststellen dat de minister hierheen komt om de kooi van de squal op te geven, om de boel te sluiten. Ja, zo is dat. Goedemorgen. Ruitse Siebersma. Van harte welkom op onze school. Dank u wel. We zijn blij dat u er bent. Leuk, heel Ja. met plezier. Nou. Ja, wat leuk. Wat een mooie bloemen. Het zijn echte voorjaarsbloemen, jongens. Ja. Talenten komt er weer aan. Zo is dat. Dit is het nieuwe. Hoi. Nou, we wensen u een prettige morgen bij ons. Ja, dankjewel. Ik vind het heel leuk om er te zijn. Wat een mooie dag. Wij krijgen niet zo vaak zoveel mensen op bezoek. We krijgen al helemaal nooit een minister op bezoek. Hartelijk welkom op deze speciale dag voor ons. Spannende dag ook. We zitten even in een dip, zou je kunnen zeggen. En we hopen dat dit geen reden zal zijn om de school te sluiten. Het zou dus een groot verlies zijn als deze laatste school in Gaastmeer zou verdwijnen. Ik wil u nu graag het woord geven. Vandaag zijn we gewoon hier en ik kan wel vertellen, dat zijn we gewoon vanwege het feit dat er echt wel een feestje te vieren is. De school, mits Marre, mag open blijven. Super, hè, juf? Kan we hier bedoelen? Zo. De drietje sluiting van de squalle is voorlopig van de baan. Het dorp kan bij ziek heljen. Mits de marn krijgt van de minister rond augustus 2014 de tijd om het leerlingental weer omheeg te krijgen. Maar met de huizenbouw zit het net op. Dus altijd op en neer gaan en het is altijd goed komen. Ja, het wordt nou wel wordt steeds moeilijker, hè? Ja? Ja.
En dan laat je nou een bouwplan al een periode. Maar ja, er moeten wel mensen komen die er komen willen. En wat verwacht je hem daarvan? Nou, daar Nee, houden we het al van. Dat wij er jonge verwachten een gezinnen soort komen. jonge gezin, maar Ja. zo ben. Maar twaalingen en zo. Dat verwacht je. Dus dit stukje groen is ijs van groot belang voor de squallen. Dit stukje grond is van wezenlijk belang voor de squallen. Je moet al eens een stukje zonnewenningen komen die dus op termijn weer bijeenbrengen zodat het voortbestaan van de squallen gegarandeerd wordt. Ja. Maar het is er via een netje wel. Joyce. En de laatste? Hyper, pieper, piep. Hyper, pieper, piep. Nou, het is hier eigenlijk correct ingerichte huishouding. We zijn al je mij elkaar. Het is echt een soort, ja, een beetje een huishouding-idee. De jongeren helpen de lidskes en... Hey. Nou, het voordeel van een Lietse squallen, ja, het maalkoor denk ik. Ja, dat wel. Heel wat. Dat het maalkoor vieren en het maalkoor... ik heb een week of 2 weken geleden heb ik verteld dat ik weer in de verwachting ben van het redden. En dat hebben we maalkoor vierd. Maar de hele squallen? Maar de hele squallen. Hanky Panky Shanghai, Hanky Panky Shanghai, Hanky Panky Shanghai. Mijn eigen mijn zit op een hele grote squalle en ik heb daar ook zoiets had ik daar op de gong, waarin het is niet te groot, te massaal, ja, gewoon al te vol. En het is hier al je lekker beheind en ja, kleinschalig. Ja, en wat biedt dat erbij aan? Nou ja, ik denk hoofdzakelijk dat het natuurlijk een heel stuk veiligheid biedt. Nou, had ik dat voor mij eigen bij vergelijk, je had die pauze had, dan rennen er 200 oren. Ja, en dat binnen de jaren toch een aantal minder. Doe maar, zet hem op. En naar voren. Ja, doe maar. Oei. Dat is de kracht van Lietse squallen. De kerst meer één op één met ben praten en de kerst ben meer buggelieren. De kerst ze meer aandacht Jan, want de rest minder ben in de groep. En dat vind je ook mooi, hè? Ja, dat spreekt mij ook aan. Als je ben ondersnijden in een grote groep, ja, dan komen we net terug. En die squallen is nog correct het plak. Het ben te gaan rug komen, matten. Marije? Ja. Als die goed bij dan, hè? Dan is het Friesland had de meeste Lietse squallen van heel Nederland. En hoe al die Lietse squallen ik strieden voor haar behoud, ze zitten in Zwierwaard. Door de krimp zullen het al bij aannemen en zullen er heel iets meer Lietse squallen sluiten matten. Een proces dat net te keren is in een tijd van bezuinigings. Want de Lietse squallen is relatief duur. En dan wordt er heel iets vaker zijn dat Lietse squallen net meer van deze tijd binnen. En dat een squalle op zijn meest 50, en gewoon ze zelfs nog 100 leerlingen hammert, wil het ook in de toekomst een goede squallenwezen kennen. Ik zou net weten waar ze dat op baseren. Nee, gaat voor mij absoluut net op. Want wij binnen een salaankje werken, heb ik nog nooit 100 bijen gehad, heegste weer misschien 50. En we zijn altijd een goede squallen geweest. Dus ik denk, ja, dan hier we slecht wezen moeten. Wij vinden er verschrikkelijk rutsk op dat de minister vond dat wij een goede squallen hadden. Dat helpt dan 1 keer de kranten, maar ze zijn er volle meer Lietse squallen die best goed kwaliteit leveren. Alleen nog de stemming is krimp, Lietse squallen, minder kwaliteit, sociaal net gezond. Dus dat Lietse dat moet opgaan in grotere geheel. Irriteer jou je daarom? Ja, mateloos. Ja, dat irriteert me echt. Je wil vaak net altijd als volledig jongen. Want Viel dat ik zo? Ja, vaak wel. Je voelt je net altijd begrepen of net altijd beschouwd als een oorleerkracht die 30 bijna in de groep heeft. Want
Ja, dat met moeilijker wijze is het dan. Hè? Wij hadden maar jongen. Ja. En wat denkst je dan? Ik denk van, nou, ga je maar eens een dag staan. Ja. Dus we zijn al bij de 30. Ja. Maar we moeten naar de 50. En dan doe je de mensen in die squallen, die daar werken, geen rug. Maar die band die naar die squallen gaan, ik net. Want die krijgen als het ware het predicaat van, nou ja, als het van een liedje squallen komt, is het gewoon dom. Nou, dat is net weer. Dus dat irriteert mij echt. Dat liedse meerskippen en liedse eenheden, dat die hun bestaansrecht verliezen, terwijl dat grote eenheden sissen, daar liedse eenheden eigenlijk net bestaan kennen. Rick. Ik ben klaar. Nou, je moet dit even in de bank doen. En En dan pak je me eventjes in mijn leesboek. Oké. En nog 4 minuutjes en dan gaan we rekening. Want nota zei uw stichtingsbestuur van, wij gaan ervoor om alles kwam in stand te houden. Mits de kwaliteit leveren. En dat is terecht. Maar als die kwaliteit haast leveren worden, maar het maakt meer mensen. Ja, dat bloedt altijd dat bloedt altijd spannend. Wat kijk ik nou dan? 3 groepen is voor mij wel het minimum. En ja. Dat mat een liedje squallen wil hebben, wel die kwaliteit bieden. Ons kan de kwaliteit net bieden. En dan moest het beteer met elkaar omgaan van, waar gaan we nou voor? Nou, wat ik wel vernomen heb en verneem aan de ouders is dat de kwaliteit van het onderwijs, ik bij haar bob onstiert. Dus dan zul je zeggen met van, nou ja, als het dan net meer oors kent, ja, misschien moet je dan wel een punt zetten achter die street, maar ja, daar ben ik net aan. Nee. Gaan we naar de bus? Kom maar. Kom. Daar zie je ons voor. Geen koud kakken. Koud snel. Dat is raar, hè? Hoi. Neem de kleed voor jongens. Ja! Ga je winnen? Oh ja! Oh nee! Het jou! En wat geven we dit aan? We hebben geen stieren! Pak je dus soms zorgen hoe het voetbestaan van deze squallen? Ja, ja. Ja, ik weet net hoe het komt. Nee. Ik heb zelf wel zoiets van, het moet net meer krimpen gaan. Nee, ik denk net dat dat... van mezelf vind ik dit eigenlijk al... Nou, nog een baan is prima, maar je kan heel veel dingen net waar zat een orengroep dat wel waan kan. Een gymles is vaak, maar jongen, ja, hoe word je dan een leuk speeltje doen? Ja, dat is gewoon een praktische ding. Hier qua plans hebben, maar nou ja, als de middenbouw en de bovenbouw heeft, dan heeft net eerst 20 man op plan. Ja, dat komt vaak wel een beetje strijd. Hè? Dus ik denk net als het liedje gebeuren moet. Want dan heeft ze er net meer. Want dat zou wel een ondergrens voor die wezen. Ja. Ik moet er zelf ook plezier in houden. En als ik je 3 of jou bij in de groep heb, zo, dan vind ik het meer een groot gezin. Of een gezintie. Zeg maar dan als het echt een groep heeft, ja. Besteedt met de maar nog 20 of 30 jaar nog? Oeh. Ik hoop het al. Maar ik weet het net. En ja. Ik zit er wel eens doorheen. Ik denk van, nou, is het vol te houden? Want je roeit toch wel eens wat sinistreem in. En ja, soms slaagt het dat. Maar je moet het ook willen. Hè? Je moet wat de wijs uit zo'n squallenwerkje eigenlijk. Dat komt het wel wat op deel. Maar je hoopt het wel van? Ik hoop het wel, ja. Ja, het is zo schande wijze aan de warp. Het is squallen er net meer is. Ik bedoel, dat heb ik in die oude retreatje in die bos, jongen. Die squallen, die had echt een... Ja, die jaart in de warp. Die jaart er helemaal bij. En ik denk dat het voor de warp een... Nou, daar kun je eigenlijk net een voorstelling van maken hoe dat warp dan is zonder squallen. Ik
ik denk dat het een derde boel wordt. Dat kan ik me net voorstellen. Wat ik klaar voor het Frieske loon. Het loon dat op snijdt in eigen hoorn. Zoet de kast en dwars is het stil. Maar de Frieske muziek die wordt weer meer gewild.